Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het rijbewijs voortaan ook met een automaat kan worden gehaald. Dat betekent dat niet alleen maar de traditionele versnellingsbak gebruikt moet worden, maar ook als je een auto hebt met een automaat, dat je daarmee je rijbewijs mee zou kunnen halen. Dat heeft de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Kimberly Louyantai, gezegd. De wijziging komt per 1 januari 2026. En de wet zal het voor jongeren die hun rijbewijs willen halen en voor mensen met bepaalde beperkingen makkelijker maken, zo laat de minister weten. Er zijn er verschillende bijeenkomsten geweest met rijinstructeurs over dit onderwerp en er zullen er nog meer gaan plaatsvinden. Maar de minister benadrukt dat op die manier het mogelijk is dat mensen kunnen kiezen bij het afrijden of het met een automaat of met een versnellingsbak gaat. De politie houdt 2 mannen aan. De politie heeft maandag verschillende arrestaties verricht. Iets na middernacht hebben ze een man aangehouden. Dat gebeurde tijdens een controle op de Caia Max Henriques. Toen de politie daar bezig was met de controle, zagen ze 2 mannen in een auto die zich verdacht gedroegen. Op het moment dat de politie de mannen wilde controleren, stapte een van hen uit het voertuig en probeerde weg te vluchten. Na een korte achtervolging wist de politie hem aan te houden. En in een tas die de man bij zich had, werd een vuurwapen aangetroffen. Later op de dag werd gisteren een man aangehouden, een 42-jarige man, in verband met een autodiefstalonderzoek. Hij werd aangehouden bij een bedrijf dat tweedehands auto-onderdelen verkoopt aan de Camina Hensley Meulens. En later die middag is voor hetzelfde geval ook nog een 37-jarige vrouw aangehouden. Fiets van Bike Team raakt onder auto. Dat gebeurde gisteren. Het Bike Team dat in de stad van Curaçao, in Puna, Otrobanda, bezig is met agenten op fietsen. Die hebben een verkeerscontrole gehouden ter hoogte van het Brionplein. Toen op een gegeven moment een blauwe fiets het bevel kreeg om te stoppen. De auto reed door. De agenten op de fiets gingen erachteraan, maar op een gegeven moment reed het voertuig tegen een agent en die fiets. De fiets kwam vast te zitten onder het voertuig. De inzittenden reden door, maar terwijl de fiets werd meegesleurd, moesten de verdachten uiteindelijk wegrennen uit de auto en toen zijn ze aangehouden. Gevangenen brengen vernielingen aan. Dat gebeurde gistermiddag in de cellen van Barber. Ontevreden gedetineerden begonnen te protesteren. Meerdere politieeenheden werden naar Barber gestuurd om hun collega's bij te staan en zo de situatie onder controle te krijgen. Tijdens het protest vernielden de gedetineerden enkele camera's en richtten zij nog meer schade aan. Volgens de Extra, die weet te melden dat de reden voor de woede is de ontevredenheid over de kwaliteit van het eten dat de gevangenen krijgen en het feit dat ze al meerdere dagen wachten op een overplaatsing naar de SDKK. L'Harmonie Cecilia roept op tot rust. De voormalige minister van SOAW en huidig leider van de PNP-fractie laat weten dat er vooral rust nodig is in de hele discussie rond de AOV. Verhoging van de premies, verhoging van de leeftijd, er wordt van alles besproken, maar volgens haar heeft het geen zin om met de vinger te wijzen naar anderen. Niet naar de voormalige minister Suzy Camelia Reumer of Hensley Koeiman, niet naar haar. Want zij zegt, op deze manier kom je niet tot een goed overwogen besluit. Maar ze haalt ook het Nederlandse spreekwoord aan. Een kat in het nauw maakt rare sprongen. En daarmee bedoelt ze dat de huidige minister die verantwoordelijk is voor de AOV opeens met allerlei verwijten komt. En dat draagt volgens haar niet bij aan een verbetering van de situatie. Zoals bekend werd de leeftijd van het pensioen in 2016 verhoogd naar 60 naar 65 jaar. En nu is de vraag of er wat gaat veranderen en of er wat moet veranderen. Maar zij hoopt dat dat gebeurt op een vriendelijke en rustige manier. Directeur Advent met pensioen, dat werd gisteren bekendgemaakt. Het Antilliaans Advent Ziekenhuis kondigde aan dat na 25 jaar van onwankelbare toewijding en impactvol leiderschap Zenaida Pannenvlek weggaat bij het ziekenhuis
Op 31 december van dit jaar gaat ze officieel met pensioen. En Zenaida Panneflek was de laatste 15 jaar algemeen directeur. En ze is volgens het ziekenhuis de drijvende kracht achter de groei en transformatie van het ziekenhuis. Er wordt een interim algemeen directeur benoemd, maar voor de rest wordt er nog geen informatie over gegeven over de opvolging. En dan heeft het brandweer haar 50-jarig bestaan gevierd. Dat gebeurde gisteren en er waren heel veel mensen van de brandweer aanwezig. En de commandant van het brandweerkorps, Curaçao, Jair Tromp, stond tijdens zijn toespraak stil bij die 50 jaar. Er is een hoog niveau bereikt, het is een professioneel korps en er wordt heel goed gewerkt. Hij is trots om commandant op Curaçao te mogen zijn en noemde dat er veel goed opgeleide, gemotiveerde mannen en vrouwen werken bij de brandweer. Hij vond het mooi om even terug te blikken en te zien dat er heel veel goeds is bereikt. Gefeliciteerd aan de brandweer. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar is in de nacht van zondag opnieuw een voertuig het slachtoffer geworden van vermoedelijke brandstichting. En de week daarvoor waren er ook al meerdere auto's in brand gestoken en de politie vermoedt nu dat er iemand bezig is met het instichten van brand bij voertuigen. Er wordt streng op gelet, het zorgt ook voor onrust op het eiland en men wil voorkomen dat nog meer auto's in brand vliegen. De reden, dat is nog niet bekend. Regering Aruba start herbebossingsproject, dat was al eerder aangekondigd. Het kabinet van de AVP en Futuro wil 100.000 bomen planten. En dat is een groot project waarbij ambitieus wordt samengewerkt met 17 NGO's, niet-gouvernementele organisaties, die zich bij dit doel hebben aangesloten. Maar de regering benadrukt dat het belangrijk is dat de bevolking op de hoogte is, maar de actie ook steunt. Dat op die manier iedereen trots is op deze herbebossing. En daarom heeft de minister-president Mike Eman deze video op zijn Facebookpagina geplaatst. Zodat je ziet wat er gebeurt op Aruba met de herbebossing. Dan gaan we naar een interview met Henk Kamsteeg. Hij is directeur van de Capriles Kliniek. Vorige week meldden we dat er sprake was van eigenlijk te veel mensen die moesten worden opgenomen in de Capriles Kliniek. Er zijn veel bedden, maar er is nauwelijks doorstroom en dat betekent dat er nauwelijks nog ruimte was om mensen aan te nemen. En ze zijn wel verplicht om mensen die worden doorverwezen door de doktoren om die op te nemen. Het gaat om mensen met mentale problemen. We vroegen aan Henk Kamsteeg wat nu de situatie is en wat we ook kunnen verwachten. Maar dit was dus naar aanleiding van het bericht dat de Capriles Kliniek zelf naar buiten gebracht dat er even sprake was van een hele nijpende situatie. Maar wat is de situatie nu? De situatie is inderdaad, dat is niet iets van gisteren naar vandaag. Al een hele tijd zien we dat het aantal
aanmeldingen en dus opnames stijgt. In een ziekenhuis zijn altijd opnames, zijn ontslagen en daar is een bepaald evenwicht in. Ja. En wij moeten altijd bedden vrij houden omdat er een spoedopname kan. Nou, we hebben nu gezien, eigenlijk vorige week was de situatie dat we we waren helemaal op de volle capaciteit. We gingen zelfs kamers gebruiken en bedden gebruiken die daar eigenlijk niet voor zijn. We probeerden door te plaatsen binnen de kliniek. Dat is ook op een gegeven moment zijn maximum bereikt. Ja. En toen zeiden we, jongens, dit is wel kritiek. Omdat we de opnameplicht hebben, dat staat zelfs in de wetgeving. Ja. We zijn verplicht om mensen op te nemen. Dat willen we ook doen, maar we moeten wel kijken. En inderdaad, een groot probleem is, sowieso het aantal aanmeldingen neemt toe. Maar ook de doorstroom en de uitstroom, dat is veel minder. Dus dan krijg je zo'n situatie. Hoe komt het dat de uitstroom en de doorstroom veel minder is? Is daar geen ruimte voor? Wij doen een beroep op andere zorginstellingen. Zoals de ouderenzorg, de gehandicaptenzorg, om patiënten op te nemen. Als wij denken dat dat kan. Hè. Mensen zijn uitbehandeld, maar kunnen niet naar huis. Ja. Maar wel naar een andere instelling. Maar dat gaat ontzettend stroef. Die hebben hun eigen problemen en dat betekent dus dat het stagneert. En ook vaak is de thuissituatie op zo'n manier dat het niet verantwoord is om ze dan maar naar huis te sturen. Dus daarmee loopt het vast? En daarmee loopt het vast, ja. En betekent dit nu ook dat het aantal mensen met met psychische problemen aan het toenemen is op Curaçao? Ja. Kijk, we hebben geen cijfers om dat te onderbouwen, maar we zien wel bij onszelf dat het aantal aanmeldingen toeneemt. Dus dat is niet alleen voor opnames, hè, dat is ook voor onze polykliniek, hè, waar mensen dus op ambulante basis zorg ontvangen, neemt het ook toe. We hebben nu op Curaçao 5000 mensen in behandeling. Dat is natuurlijk een fors aantal. Ja, dat is veel. Ja. En dat is veel. En tegelijkertijd las ik dat Capellus Kliniek zelf 178 bedden heeft. Is dat dan veel of niet? Ja, op zich is dat veel. Als we kijken naar de ziekenhuisfunctie, dan moeten we eerlijk zijn, dat is natuurlijk veel minder. Daar hebben we een capaciteit van 32 bedden. Maar we hebben daarnaast ook verblijfsafdelingen. Dus in die 178 zitten ook mensen die echt langdurig zorg nodig hebben. En dan praten we over 30, 40 jaar. Zo lang? Ja, en we hebben daarnaast ook nog de verplichte opname voor mensen die door justitie worden geplaatst. Ja. Door een vonnis of onder curatele. Vaak heeft dat te maken dan met een verslavingsproblematiek die dan samen met een psychiatrische aandoening moest worden behandeld. En die zitten daar voor een bepaalde periode. U heeft wat reacties, of u heeft veel reacties gehad op hierover. De minister van Gezondheid, heeft hij zelf ook al gereageerd? Want is hij nou degene die hier oplossing voor moet bieden of niet? Nee, dat moeten wij. Ja. En ik heb al verschillende keren aangegeven, wij hebben de laatste jaren een uitstekende verhouding met het ministerie van GMN. Er wordt actief naar oplossingen gezocht. We hebben nieuwe tarieven, wat de situatie in waar heel lang over gesproken werd. Waar ontzettend lang, jaren en jarenlang over gesproken werd, dat klopt. Dat heeft de situatie enorm verbeterd voor ons, dus dat is alleen maar positief. En we zijn nu ook met GMN in gesprek om te kijken of we... Want wat wij denken dat we vooral ook nodig hebben is beschermd wonen. Dus dat we daar mensen die niet intensieve zorg nodig hebben... En ook niet naar huis kunnen. En ook niet naar huis kunnen. Nou, daar werken we nu aan een project. Dus ik zou zeggen, we werken eraan. En dat doen we op een hele constructieve manier met de overheid. Ja. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Venezuela klaagt mishandelingen en misbruik aan van migranten in de megagevangenis van El Salvador. De regering van Nicolás Maduro heeft de folteringen gisteren aangeklaagd van deze Venezolaanse migranten die door Amerika naar de megagevangenis voor bendeleden in El Salvador zijn gestuurd. Het gaat om seksueel misbruik, dagelijkse mishandelingen, bedorven voedsel. Volgens de Venezolaanse procureur-generaal Tarek William Saab is er sprake van een zeer ernstige situatie. En hij kondigde maandag een onderzoek aan tegen president Nayib Bukele en andere leden van zijn regering die hij beschuldigde van misdaden tegen de menselijkheid. En op die manier, zegt Venezuela, houden ze de situatie in de gaten. Men was natuurlijk al op de hoogte dat Venezuela niet eens is met de plaatsing
van de Venezolaanse migranten door Amerika naar El Salvador. Maar de situatie waarin zij gevangen zitten is desastreus, zegt Venezuela. Er wordt volgens Saab bedorven voedsel en niet drinkbaar water verstrekt. De gevangenen hadden geen toegang tot advocaten of contact met familieleden en hij wil dat dat eindigt. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.